Vanavond zijn we te gast in het bijzondere Streek-Industrieel Museum te Saas-Fagent. Daar vindt een bijzondere samenwerkingsverband plaats met GoTV Radio Online en Omroep Hulst. Tot een prachtige streekomroep van Zeeuws-Vlaanderen. De bijeenkomst is opgezet omdat 3 omroepen in Hulst, Sluis, zeg maar Scheldemond, Omroep Hulst en GoFM, die willen samengaan omdat er per 1 januari 2025 een streekomroep moet komen. We willen een professionele omroep in Zeeuws-Vlaanderen. Die ontbreekt. Er is te weinig regionaal nieuws. De krant pakt dat niet meer op. En Omroep Zeeland is een groter orgaan die heel Zeeland moet bedienen. Ik was verrast hoe gedreven de vrijwilligers waren, 140. Hoeveel technische kennis er ook zat, hoeveel betrokken medewerkers. En de besturen hebben zich gelukkig gerealiseerd. Wij zijn er voor de streek, voor de burgers. Wij zijn er voor de vrijwilligers. Wij zijn er niet voor onszelf. We moeten alle conflicten opzij zetten en we gaan voor 1 omroep. Straks gaan we daar, of gaan jullie daar uiteindelijk tekenen, want dat is uiteindelijk het belangrijke moment. Daarom doen we nog eventjes, als jullie vragen hebben, doen we dat ook nog hier. We proosten natuurlijk even, want het is een bijzonder moment. En dan gaan we naar beneden, waar Jan het ook al over had, om samen te zijn en meer kennis, beter kennis met elkaar. Zijn ze getekend, heren? Ja, yes. Nou, proficiat. Ik ben bestuurslid van GoRTV, een van de 3 lokale omroepen in Zeeuws-Vlaanderen. Nu nog, moet ik zeggen. En ik ben eigenlijk een radioman eigenlijk. Dus dat betekent dat ik dagelijks een radioprogramma heb tussen 12 en 2 op GoFM. En daarnaast doe ik nog technische hand- en spandiensten verrichten voor Go. Dan is tv een hele nieuwe uitdaging voor jou. Een hele nieuwe uitdaging, ja. Het is voor mij is dat nog een onontgonnen gebied, om het zo maar te zeggen. Dus ik kan veel van jullie leren. En hoe ziet je de samenwerking van vanavond met alle omroepen bij elkaar? Ja, het is gewoon leuk en goed om te zien dat we eigenlijk toch allemaal toch wel ook het idee hebben van nou, dit moeten we gaan doen. Dit moeten we 1 omroep worden. We kunnen van elkaar leren, de sterke punten van elkaar gebruiken. En we moeten af van het jij en ik idee. En dat gaat ook gebeuren. Dat zie je ook aan de mensen die hier waren vanavond. Het is gewoon mooi om een nieuwe, mooie omroep voor Zeeuws-Vlaanderen te gaan opzetten. En dat met z'n allen. Ja, kijk, bij Scheldemond hebben we heel veel betrokken medewerkers die heel veel energie stoppen in alles wat we doen. Maar we komen er toch steeds meer achter dat bepaalde dingen bij ons er niet zijn, zoals een redactie. En dat soort dingen heb je nodig. En nu in de samenwerking kun je dat soort dingen gaan realiseren. Je hebt een model voor ogen en dan ga je uitwerken. En dat ga je met degene die het aangaat, ga je zo duidelijk dingen bespreken. Ja, dat is gewoon het normale overlegmodel wat je hebt. En dat zal wel komen. Je moet intern overleggen en je moet ook eens een keer met je partners overleggen. Want de vrijwilligers, technici en Hulst hebben misschien een andere opvatting over dan de technici van Scheldemond. Ik noem maar wat. Ik zeg niet dat dat zo is, maar het zou kunnen. Nou, ik denk dat het zeker geen probleem is, als ik dat vanavond allemaal bekijk. De stemming is goed. Samen zijn we sterk en dan ook nog in een gebied met 107.000 inwoners die echt duidelijk in eenheid zijn. Landje apart, Zeeuws-Vlaanderen. En nou, dat heeft men zich gerealiseerd. Er was enige concurrentie, maar er was ook verschillende kennis. Het een had wat meer kennis van tv, dat bijvoorbeeld Scheldemond en Hulst. Terneuzen zat vooral met de radio. Daar zitten ook een aantal mensen bij die heel veel achtergrond hebben in de techniek van broadcastmakers. Nou, dat vult elkaar goed aan en zo kan de een van de ander leren zonder dat er één overheersend is.